Ja, ik heb weer een speeddate on het wetter. De Partij van de Dieren is een van de partijen die het mij docht komende waasje on de wetterskipsverkiezings. Want jonken de stedenverkiezings, wat een soort mensen nou al eerst een redelijk aantal wolwit, heb ik nog verkiezings van de wetterskippen. En Joert op Uzedij op het wetter is een mooie gelegenheid om die mensen eens on het publiek vat te stellen en wat ze eigenlijk willen. Ik draai me naar de listloeker van de Partij voor de Dieren, Theo Scheper. Wat is die achtergrond? Waar bist je hoe die mij dwaande? Ik werk in het basisonderwijs. Dus Partij voor de Dieren, dat is ontstaan eigenlijk uit een gevoel van... Ja, het was vroeger een hobby. Hè. We gingen met mijn vader altijd veel de natuur in. En op een gegeven moment ontstaat het gevoel van... ik wil daar iets meer voor doen. De natuur vind ik belangrijk. En dus ik ben me ook in de politiek daarmee bezig gaan houden. Nou, binnen bij de wetterskipsverkiezing verschillende partijen die het haar profileren op de natuurlijke kant. Waarom wie je toch nodig dat ik de Partij voor de Dieren nog meedocht? Nou, als we kijken naar de feiten, naar de cijfers, dan zien we bijvoorbeeld dat het aantal grutto's, wat in 1990 nog 100.000 broedparen was, dat terug is gegaan naar 40.000 broedparen. Een verlies van 60.000 broedparen in 15 jaar. Ook met de kieviet en andere weidevogels gaat het niet goed. De aantallen nemen nog steeds af. Dus het is hard nodig dat we die gaan beschermen. Want anders zijn ze er over 15 jaar niet meer. Maar dat zegt water natuurlijk, bijvoorbeeld ik. Dat is zo. Water natuurlijk vinden we ook vaak wel aan onze kant. We hebben ook in de kieswijze gezien dat zij met ons meestemmen op een heleboel vlakken. Dus ook zij doen goed werk. Of misschien is het wel andersom dat je met hun meestemmen. Soms als het goede onderwerpen zijn, ja, net zo goed. Maar waar zit het onderscheid dan? Mensen die van plan zijn in die kant te kiezen, waarom had die Neffens jou toch de Partij voor de Dieren hebben? Wij doen bijvoorbeeld ook heel veel voor vissen en voor andere dieren. Ja, ik denk dat wij toch meer doen voor de dieren nog dan Water Natuurlijk. Water Natuurlijk is een brede groep. Er zit ook sportvisserij bij bijvoorbeeld en andere verenigingen. Ik denk dat wij meer doen nog voor de natuur en de dieren. Wat zou je maar als de grootste uitdaging om de komende periode om te werken? Schoon water is heel belangrijk. Hè. We voldoen nog steeds niet aan Europese normen. En dat hebben we toch ook een beetje uitgesteld, eigenlijk naar 2029. Wat ik al zei, de grutto. De West-Europese populatie grutto's die leeft gewoon in Nederland. Die broedt in Nederland. Ook bij de collega's vanmorgen was het al op radio, in Vroege Vogels. Friesland is ook een heel belangrijk gebied voor die grutto. Dus we moeten ze nu beschermen, want anders zijn we ze over 10 jaar kwijt. Bij deze verkiezing dat er wat een verschil is tussen aan de ene kant de vogeltjemeesken en aan de andere kant de boeren. Is dat echt een tegenstelling? Het hoeft niet altijd een tegenstelling te zijn. Ik bescherm zelf ook de vogels. Samen met mijn vader doe ik dat in Drenthe. Daar hebben we heel veel handtekeningen van boeren. We moeten een handtekening hebben om te mogen beschermen. Donderdag hebben wij ook het eerste kievizij weer kunnen beschermen. Dat was wel grappig. Die samenwerking met de boeren, dat is heel fijn. Om dat te merken dat ze toestemming geven, dat ze achter je staan, dat ze gelegenheid geven. En soms is er niet eens heel veel voor nodig. Als we het hebben over de kieviet bijvoorbeeld, dan kan het zijn dat als de mest wordt soms vlak naast het nest uitgereden en toch komen de jongen uit. Dus als wij ze beschermen en we doen dat in samenwerking en de trekkerzijde eromheen, dan ben je al een heel eind op weg. Theo Scheper van de Partij voor de Dieren, dank u wel. Graag gedaan.